Oh, lieve vriend, we zijn daar niet kwijt en de preer de reden van Johannes 5, vers 28 en 29, hoe schrijven dat? Dat alle mensen, ook even die, wat aan graf worden liggen, die waren Jezus in je stem hier. En de vrouw is, dat de 29 vers dat zegt, al die, die du Gott gedaan had, en Jezus Christus werd ongenomen. Dat zegt du zo klar, die worden slechte woorden worden. Die doen niet Gott gehoorzaam zijn. Dat die worden doorkomen zum Gericht. Das du reich. Und du gestorben warst, dat du immer was an Graf liggen. Wie sollen so viele Dinge auf dieser Welt, wo so schmacht sind, schmacht gemerkt. Aber das ist noch eine sehr ganz kleine Sache für mich. Das beste Ding in mijn leven, wat ik moet gedaan heb, dat is Jezus Christus ongenomen in mijn hart. Dat ik kon vrij zijn en God zijn kind kon zijn. En wens je God te zegen, bij de nächste Mal.